Waar is die gebleven? Die heeft zich al gevlucht. Waarom dat? Ja, weet ik ook niet. Wat kun ze hebben? Ja, het zou wel. Huurt je bij jij? Ja, Haal ze er eens bij. ja zeker, kom maar. Aha. Mogen we een klein stuk schaag er ook aanlopen, hè? Ja, kom maar door. Ja? Kom maar door. Kom maar door. Oh, den hond zit er vast. Oh ja. Ja? Nou, Die heren moeten die hebben. Ja, wat denken ze niet? Nee, maar ik hoop er wel af niet te maken zo. kom er eens even bij. Zo, nee, ik wil niet op televisie. Ah, waarom niet? Kom naar boete. Nee, ik wil niet op Kom televisie. maar, kom naar boete. Nou, kom. Kom, door zo kun je maar Ik kom door. Wie is de Elvis-fan hier? Dat ben ik. Ja. Nou, kom. Weg met in de kou. Hey, vertel. Ja, Elvis. ja. Wat had je er dan gezien? Nou, het spiegeltje door. De nummerplaat door. Jukebox. Hoor, binnen. Ramvol met Elvis liedjes. Nee, Oh. die hangt aan de trap. En Ga in de maar gang. kijken. Bovenop mijn slaapkamer. En op de wc. Ga binnen, ga maar kijken. Moet ik rustig naar binnen lopen. Ja, maar ik weet niet of Mitch dat durft. Waarom niet? Dat is zo niet, Ja, dat is zo niet bang, hè? daar zit een hondje. Nou ja, in verband met corona natuurlijk. Oh, daarvoor zijn niet gevaccineerd dus. Zo zijn we niet. Hé! Hier is geen corona in ieder geval. Hé, maar geen huur bij jij? Ja, Ja, hoe lang al? 38 jaar. Alsjeblieft. Ja. 38. En hoe lang ziet je al verliefd op Elvis? Och, toen was ik 12 jaar. Als kind zijnde. En waarom Elvis en niet Gewoon niet dicht. knappe vent? Ja. En dat zingt goed. En wat vond je ervan in al die jaren dat er nog een tweede man in haar leven was? Moest je erop zeggen. Ah, kijk, dat is die nog hobby, ja. Ja, Dat is Corrie Koning. bij hem. Ja. Vind ik mijn zangeraars. Nee. Nee, dat is niet, dat is die nog hobby. Nee, de een of ander, maar dan heb je nogal een verschillende muzieksmaak. Ik wel. Mut, sweet. Elvis. De Sweet. Ja. Ja, Ja, zo'n muziek. ja, ja. Daar houdt hij wel niet van. Maar hij zit net van, als ik er ben, hoeft hij geen Elvis te draaien. Nee. Nou, dat is leuk. Maar wat ik gewoon. Nou, dat draait het even goed. Hè. Kijk, het is ook in de shoebox. Dat Ja. doe ik dan ook op het Dat is team. ook Dat zit wel. ook wel. Dus, Dus, nou, mij maakt het niet zoveel uit. Hey, je loopt een beetje moeilijk. ja. Ja, een hersenbloeding gehad. Zenuwstelsel. Hersenbloeding, zenuwstelsel. Blaaskanker. Dus ik heb eigenlijk alles gehad, hè. Alles gehad of nog steeds? Ja, alles gehad. Ja, nog steeds. Het ongelukkig lopen, hè. Ja, dat gaat ook niet meer weg, ja. En ja, het even weg, ja. Ja. En hoe lang is dat geleden dat je de hersenbloeding gehad hebt? Wat is dat nou geleden? 14 jaar, 14, 15 jaar, 15 jaar. 15 jaar zeker. Sleutelhonger. Ik heb het bed alleen. Daarom zei je ook mijn kamer, mijn sloopkamer. Ja. Is Ah, gans dat kreeg nu een lef. Het is nu een traples. traplift. Ja. Dus dan gaat je toch wel boven Ja, slopen. ja. Dat is de bedoeling in ieder geval, ja. Ja, ik ben niet meer boven kunnen komen. Maar de Elvis bleef hangen. En dat doet allemaal hier zo lang met die voorzieningen wat ze kind hebben. Hè. Dat is allemaal in de tijd nodig. Ja, wanneer heb je dat aangevraagd dan? Poeh, Weken geleden, ja. ja. Nou, een half jaar, ja. Ja, ben ik toch met bezig.
Dus 14 jaar geleden een hersenbloeding gehad? Met 48. Nee, langer. Langer. Met 48 en nu ben ik er 63. Dat is ja, 15 jaar. 14 jaar. 15 Ik jaar. werd nu 16. En toen nog de blooskanker erbij. Blaaskanker, ja. Wanneer kwam dat? Dat is een jaar of 4 geleden. En nu het zenuwstelsel, daar kunnen ze ook niks aan. En een sterking in het zenuwstelsel, daar kunnen ze niks aan doen. Het is alles bijna, Ja. maar geen goede dingen. Jawel. Leuke vrouw. Ja, Hè? ja, Al 38 jaar. al 38 jaar. Ja, maar dat Ja, heb ze niet ook. Ja. gewerkt nog. Ja, en 3 kinderen. Maar het leven is naar de kloten. Hè. Helemaal. Qua gezondheid. Ja, ja. Ja, ook qua bewegingen en gedoe. Nou, toen kent ze wel niks. Hè. Toen kent ze gewoon wel niks. Autorijden. Nee. Ja, ik heb een scootmobiel. Ah, wat deed je altijd, Geer? Ik was onderhoudsmonteur bij de... Ja, mocht de naam zeggen. Nee, zeg Nee. maar niet. Nee, ik was onderhoudsmonteur. Loodgieter? Nee, nee, Nee? nee. Van die graasmachines die de gemeente smaaien. Oké. Ja. Nou, en dan ben je veel op paard, denk ik. Ja, ik loop zo iedere dag op de weg, ja. En wie lang zit je nou nimmer aan het werk? Alweer, wat kom ik? Ja, 48 jaar. wat ben ik? Poh. Dus vanaf het moment Ja. dat je die ja, ja. hersenbloeding hebt Ja, gehad. ja, heb ik nog een paar maanden geprobeerd, nog met een half dag. Maar dat ging ook niet meer. Dat ging ook niet. Ja, wat moest ze dan? Nou, dat wil ik net vragen. Wie, Ja. wie vult je de dag? Ja, het gaat telkens kijken. Hey, En ze nog gewoon lopen. Of met de scootmobiel. Ligt dan wie de been weer willen. Ja, ja. En dan, dat is eigenlijk de hele dagen een deling. En jij ik werk als? postbode. Door weer en wind? Ja, erg hè. Ja, vandaag nog. Gisteren 2 keer de fiets omgewijd. Vandaag weer zeker naad. Of ja. Inmiddels weer opgedruigd Ja, en bij de kako gezeten? nee. Nou, Nee. kent je goed tegen? Ja? En doet je dat met het fietsje? Ja. Nou ja, ik zie ze tegenwoordig ook op van die Ja, elektrische dat doen scooters. ze, ja, dat doen ze de boetegebieden. Maar dat doet je niet. Nee. Ja, wel met de fiets. Boetegebieden? Veel moeten met de fiets, ja. Veel ze niet personelen. Oké. Ik heb ook 2 jaar niet als gehad. Ja, sportief hè. Ook geopereerd? Ja, En de rug? ja 2 keer. En nu heb ik slijmvliesontsteking. 2 weken met toes geweest, ja, toch nog niet over. Nou, je stond wel veel aan als de ziektes weer goed gedeeld en de lichamen weer Ja. ongemakken, hè? Ja. Ja. Ongelooflijk. Ik heb ook altijd al gewerkt van 16 jaar af. Ik ook 15. Dat waren ja, overdag en s'avonds was ik nog een hobby. Toen de uren 11, 12 druk. Het beunen. Ja, ook ja, zo moet ik het ook noemen. Ja. Ja, En de kinderen, die uitgevlogen? ja. Oudste werd morgen al 36. Nou, het een van 30, dat werd in april 31 en één werd in april 34 dus. Ja, maar laat genoeg hè. Allemaal vrouwlie? Allemaal vrolijk joh. En hij heeft nog, ik heb niks te vertellen gehad. Wow. Ja, toch wel. Oh, wow. Ja. Wow. Hey, en waar zijn ze gebleven, de dames? Eén woont in Heel, één woont in Lem en één woont hier in Zwamen. Dus die komen veel toes? Jo. Ja? Ja, oudste, je hebt minder tijd, het is een zaak. Dus Frituur, ja, het en, gaat druk. frituur en de harmoniezaal. Dat is ook van ja. Haalt je dat op de scootmobiel van Heen en Lin? Ja. Ja? Oh ja, ja. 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 Ja, dat gaat goed. Ja, met dit weer komt ze gar niet meer goed hè.
Dat kruipt ze ook niet op de scootmobiel. Hè. Nee. Ja, dat is het ook. Maar dan zijn de dagen toch lang. Tenminste, wel, ja, met z'n altijd onder de lui op ze dan gewerkt of zo. Ja, dat kunt de hond. Ja, Mitch, daar waakt ook echt. Hey, wie heeft je ons nou gezien? Ik was een politiestuk in kijken, dat is ook onderweg, ik denk. En heel langzaam en drie, ik denk, moest ik hem kijken. Dus En toen ging je weer terug? Ja, en werd je nog een zwaaien. Oh, ja, die zwaai je altijd. Ik denk, dan komen ze hier. Ik ga naar binnen, hè.